Colombia is het noordelijkste land van Zuid-Amerika. Het is 27 keer zo groot als Nederland. Het land heeft een prachtige natuur, ongerept regenwoud, bergen en een uitgestrekte tropische kust. Maar de meeste mensen wonen in de steden. Het zijn voornamelijk afstammelingen van Europese migranten. De oorspronkelijke, inheemse bevolking en de zwarte inwoners van Colombia worden gediscrimineerd. De meeste inwoners van Colombia zijn rooms-katholiek. Colombia staat bekend om haar roerige geschiedenis. Het land heeft een 50 jaar durende burgeroorlog achter de rug, met veel doden en meer dan 8 miljoen ontheemden tot gevolg. Veel Colombianen zijn getraumatiseerd en geweld speelt nog steeds een grote rol in de samenleving. Hoe pak je als kerk in zo'n context je rol? Op de Theologische Universiteit van Cali leren studenten hoe ze hun geloof handen en voeten kunnen geven in de samenleving. Ik zou heel graag aan mijn studenten willen meegeven vanuit de praktische theologie dat ze onbaatzuchtig aanwezig zijn, luisteren naar wat mensen willen en dan pas vormgeven aan hun pastoraat en hun diaconaat. Dus niet vanuit de dogma's, maar van onderop. Het geweld in Colombia wordt mede veroorzaakt door grote ongelijkheid in de samenleving. Met steun van de kerk wordt kinderen uit achterstandswijken een veilige plek geboden. Básicamente lo que buscamos es que los niños y niñas puedan hacer una lectura del contexto de la propia realidad donde viven, que puedan empoderarse de su realidad y puedan transformar esa realidad junto con otros y otras. Aan de Colombiaanse kust krijgen kansarme jongeren uit inheemse bevolkingsgroepen en jonge Venezolaanse vluchtelingen een opleiding voor een baan in de horeca. Haber estado en Aplicaciones para la Paz transformó mi vida en muchos aspectos. Entre esos está que descubrí un talento que no sabía que tenía. También logré tener mi propio emprendimiento en un área que tampoco conocía. Doordat er in Colombia steeds meer veilige plekken komen, groeit het toerisme sterk. De keerzijde hiervan is dat ook prostitutie toeneemt. Ook kinderen zijn slachtoffer. Maatschappelijke organisaties, waaronder scholen en kerken, werken samen om kinderen en ouders voor te lichten over de risico's. Slachtoffers worden geholpen door professionals. Dus je moet dar a conocer a la comunidad. Para que así las personas puedan prevenir y en su caso también poder activar rutas, denunciar casos y de esta manera poder mitigar el impacto en el desarrollo integral de los niños y los adolescentes. Dank voor jullie betrokkenheid bij Colombia.